De Zuiderzeestraat ligt in een wijk vlakbij het centrum van het dorp. Direct bouwd naar de Tweede Wereldoorlog. Intussen bij de wenning en ta on een opknapbeurt, vinden de bewoners. Ja, er moet natuurlijk wat gebeuren in deze wensies. Wc is aan de lietskant. Die zou wat groter moeten. Nou, dan moet even nog uitgedacht worden hoe ze dat doen, maar dat kan. Dan geven we de kamer in. Dat zijn houten vleren. Die moet eruit. Die moet vernaaid worden. Ventilatie hebben we net op het moment wel omdat de ruiten niet meer staan. Wenningbouwvereniging Liamer is van doel te renoveren of te slopen. En het laatste willen de meeste mensen bevast net. Dik als Jongsma, dik 90 hier en al 60 hier bewoner van de Zuiderzeestraat. Ik wil net graag dat ze het naar beneden helpen. Want we hebben zoveel oude rutsen hier. Hè? En deze mooie geveltjes die moesten dan zoveel in stand houden, vind ik. Een gezellige, rustige buurt, zeggen de meesten. En betelbaar voor elke nien. Ze zijn benauwd dat dat verhoren dat er alweer nieuwe huizen komen. De grootste prijs in de sloop is dat de huren dermate omheen gaan dat je een hele hoop mensen daar probleem mee krijgen. En betaalbare woningen is een tekwad in Lemmer. En dat willen we voorkomen. Vanmiddag waren 70 protesthandtekens zo lang, hoorde de directeur van de Wenningbouwvereniging. Ja, dankjewel. Dankjewel. Nevens de directeur is sloop nog hield een optie omdat woonhuizen net meer op te knappen binnen. En er speelt het meer. Er moet natuurlijk ook een financiële afweging gemaakt worden. En misschien is het wel beter om nieuwe woningen met een nieuwe plattegrond, geschikt voor de wensen van bewoners in deze tijd, om die in de plaats te zetten van de woningen die er nu staan. Dus ik kan de bewoners niet geruststellen. Ik snap hun zorgen wel heel goed. In september wordt duidelijk wat er kiezen wordt voor sloop of voor renovatie.